Welke missie heb je nu? Ja, maar die moeten we nog afmaken. Ja, iemand haar glaas weer gekleid. Dat is voor nog op zoek. Ja, dat laat van niet gebeuren, hè? Nee. Nee. Heb je al een aanwijzing? Ja, ik heb een aanwijzing. Ik weet dat het in een beker heeft gezeten en het was gelig. Dat weet ik. En in het begin schuimde het. Ja. Hier hadden een snor. Hier hadden een snor, ja. Ja, maar je zal hier weer eens die verdinken horen van. Hè. Die verdinken horen van. Mag ik af spreken? Die ligt uit de bergglaas weer gekluid heeft. Dan had ik een klauw die. Die zup zonder van zij, ja. Ja, maar niet van mij ben ja. Sodomiet erop. Kan dat kloppen? Dat zie je haar beer op. Nee, ik vind dit wel erg schandalig dat ze me daar van beticht sturen. Dat ik af en toe een slukje pak. Allee. Nee, dat mag geen slutje. Dan waren ik altijd beker lolly.